Het Belgische Policy Lab gaat aan de slag in de Vlaamse Ardennen. Een van de 5 Vlaamse landschapsparken die in oktober 2023 werden goedgekeurd door de Vlaamse regering. De landschapsparken zijn erkend voor hun unieke landschappelijke kwaliteit en worden daarom ook gesteund. Het Policy Lab Vlaamse Ardennen is een samenwerking tussen het Vlaamse Ardennen Parkenbureau, waar de verschillende actoren die in het landschap werken vertegenwoordigd zijn, de Vlaamse Landmaatschappij, die de 5 landschapsparkcoalities ondersteunt en verbindt, en het Onderzoeksinstituut voor Natuur en Bos. De Vlaamse Ardennen worden gekenmerkt door een typisch verweven landschap, waar veel verschillende functies samenkomen. Unieke dorpen, akkerbouw en veeteelt, natuurgebieden en belangrijke waterbronnen. En dit heuvelachtige landschap trekt ook veel fietstoeristen. Dit gemengde landschap staat echter voor een aantal uitdagingen. Het Policy Lab richt zich specifiek op één landgebruik, namelijk de graslanden, die steeds meer onder druk komen te staan. De graslanden verdwijnen ten gunste van winstgevendere en intensievere landbouwpraktijken door groeiende vraag vanuit stedelijke kernen, bijvoorbeeld naar ruimte om paarden te stallen en door de vraag naar meer beschermde natuur. Daarnaast is klimaatverandering een overkoepelende druk op het lokale landschap. Het verlies van grasland betekent het verlies van de typische landschapskwaliteit en is vaak gerelateerd aan het verlies van kleine landschapselementen die veel ecosysteemdiensten bieden. Een van de meest directe gevolgen is een toegenomen erosie en sedimentatie. In het Policy Lab Vlaamse Ardennen ligt onze focus op het behoud en de instandhouding van het bestaande grasland, rekening houdend met de behoeften van de verschillende actoren in het landschap. Door middel van Mozaïek zullen we verschillende vragen behandelen. Wat is precies de druk op de bestaande graslanden en hoe kunnen we die bepalen? Hoe kunnen we onze resterende graslanden het best waarderen en behouden? Wat zijn de motivaties van landgebruikers om graslanden al dan niet te behouden? En als verandering in landgebruik onvermijdelijk is, wat zijn dan de meest wenselijke vormen van landgebruik om ecologische, economische en culturele redenen? En hoe kunnen we het beleid effectiever en inzichtelijker maken? Want net zoals het landschap van de Vlaamse Ardennen is het beleidslandschap complex en verweven. Onze rol in Mozaïek is om samen met de lokale actoren verschillende visies en ervaringen samen te brengen om het landschap te behouden en te verbeteren voor de toekomst. Door nauw samen te werken met de Vlaamse overheid kunnen we de lessen die we leren in het Policy Lab doorvertalen naar de andere landschapsparken. Voor meer informatie bezoek de website www.mozaïek-europa.eu/Belgium.